Relaties. Ik open de vergadering en heet u van harte welkom. Begin bij de regeling van werkzaamheden. En daar zijn geen punten voor aangemeld. Dat mij brengt bij de brievenlijst. En ik kijk nu even of er leden zijn die stukken op de brievenlijst controversieel willen verklaren, dan wel willen behandelen. Is dat het geval? Ja, mevrouw Buiten, D66. Dank voorzitter. Ik heb heel even de brief niet bij de hand, maar er werd voorgesteld om 1 brief te betrekken bij het commissiedebat ten aanzien van het sociaal minimum en het eikpunt. Maar mijn vraag is eigenlijk... Dat geldt voor meerdere brieven. Dat geldt voor brief 4, brief 5 en die 2 inderdaad, ja. Naar aanleiding van een vraag en een probleem met betrekking tot een klacht over de SVB. Nou is mijn vraag dus eigenlijk het debat, en zeker ook naar de ervaringen van vorige week, het debat gaat over het sociaal minimum met betrekking tot de BES, toch? Dit gaat over een klacht die ontstaat naar aanleiding van meningsverschillen op Curaçao. Dus dat is een verhelderende vraag naar u en de Griffie. Wat de juiste keuze is. Ja, ik snap de vraag. Dus even kijken, ja, er staat natuurlijk desgewenst betrekken, wat inderdaad de mogelijkheid geeft om dit te benoemen. Kijk, je zou kunnen zeggen, je moet daarmee wachten tot een eerstvolgend algemeen overleg, Koninkrijksrelaties algemeen. De rol van de Sociale Verzekeringsbank op Curaçao is natuurlijk wat dat betreft overzichtelijk. En ja, raakt dan nog het meest aan hetgeen wij bij het debat volgende week bespreken. Dus zodoende hebben we voorgesteld om de brief daar naartoe te geleiden. Als je daar bezwaar tegen heeft, kunnen we dat ook weer afvoeren en kan dat altijd later nog ergens bij betrokken worden. Voorzitter, ik vind het in ieder geval belangrijk om in de thematiek heel duidelijk vast te stellen dat het een debat is over het sociaal minimum met betrekking tot de BES-eilanden. Absoluut. Nou, dat staat om kort. En dan kijk ik even of er nog andere leden zijn die vragen, opmerkingen, voorstellen hebben tijdens van de brievenlijst. Nee, en daarmee maak ik ook even op dat er niets controversieel hoeft te worden verklaard aan de brievenlijst. Kom ik bij agenda punt 3, dat is de slotwet Koninkrijksrelaties. Er zijn reeds feitelijke vragen gesteld en er is reeds een regio geagendeerd. Agenda punt 4, het jaarverslag, daarvoor geldt hetzelfde. Agenda punt 5 geldt eveneens hetzelfde voor. En agenda punt 6, dat is de wijziging van de begrotingsstaat. En daarvoor is de inbreng van feitelijke vragen vastgesteld vandaag om 2 uur. Hetgeen mij brengt bij de brieven van de bewindspersonen BZK. Punt 7, reactie op het verzoek van de Commissie voor Koninkrijksrelaties over de visie van de Movimento Futuro de Curaçao en de PNP op het vormend kabinet in Curaçao. En is allereerst de vraag of de commissie of er leden zijn die dit controversieel willen verklaren. Dat is niet mevrouw Buiten. Alleen een vraag om het te betrekken bij een toekomstige discussie over de COHO. Stop. Ik vraag allereerst altijd steeds even of iets controversieel verklaard moet worden. Dat moet ik formeel doen vanwege de demissionaire status van het kabinet. En dan kijk ik of dat het geval is. En daarna zal ik het behandelvoorstel doen. Dan kunt u daarop reageren. Ik constateer even dat niemand het controversieel wil verklaren. En dan is het voorstel om ter kennisgeving aan te nemen. En daarop heeft mevrouw Buiten een punt. Gaat u gang. Voorzitter, een kort voorstel om het te betrekken bij het toekomstig debat over de COHO. Ik geloof dat we dat ook bij andere punten wel hebben voorgesteld. Dus niet alleen maar ter kennisgeving aannemen, maar betrekken bij dat toekomstig debat. Ja, dus dan stel ik voor om dit te betrekken bij de behandeling van de Rijkswet. Ja, dan gaan we dat zo doen. Agenda punt 8. Registraties Saba en Sint Maarten van de staatssecretaris. En het voorstel is, wilt u dit controversieel verklaren, dit reisverslag? Ik kan me zo voorstellen van niet. En dan is dit ter bespreking. En dan is ons voorstel om dit ter kennisgeving aan te nemen. Kunt u daarmee instemmen? Dat is het geval. Kom ik bij agenda punt 9. Uitstel toezending overzicht bijzondere uitkeringen 2011. Zijn er leden die dit controversieel willen verklaren? Dat is niet het geval. Dan stel ik u voor om dit ter kennisgeving aan te nemen. Agenda punt 10. Besluitvorming RMR van 28 mei zaken de 50 tranche liquiditeitssteun. Zijn er leden die dit controversieel willen verklaren? Nee. Dan is ons voorstel dit voor kennisgeving aan te nemen. Daarop heeft mevrouw Buiten een voorstel. Mevrouw Buiten. Ja, voorzitter, een soortgelijk voorstel om het ook te betrekken bij de toekomstige behandeling van de COHO, van de Rijkswet. Daarnaast zijn we bezig aan het bekijken om naar aanleiding van deze brief schriftelijke vragen voor te bereiden aan de premier als voorzitter van de Rijksministerraad. Ja, dat kunt u natuurlijk altijd doen, maar los van...
Nou, ik hoor u zeggen dat u schriftelijke vragen voorbereidt, maar die kunt u dan gewoon Los. als lid van het parlement, los van deze procedurevergadering. Ja, nee, dus dat hoeft dan op zich niet hier besproken te worden, maar dan is uw punt dat u graag deze brief wilt kunnen betrekken bij de behandeling van de Rijkswet. Kijk even wat daar bezwaar tegen is. Ik denk het niet, dus dan gaan we dat daarbij voegen. We gaan op met 11. Uitvoeringsagenda Sint Maarten Curaçao. Zijn de leden die deze uitvoeringsagenda controversieel wensen te verklaren? Dat is niet het geval. Dan is ons voorstel om dit voor kennisgeving aan te nemen. Ja, dan gaan we dat zo doen. Agenda punt 12. Overzicht bijzondere uitkeringen Caribisch Nederland. Zijn er leden die dit controversieel willen verklaren? Dat is niet het geval. Dan is ons voorstel om dit te agenderen voor het WGO jaarverslag en slotwet op 1 juli. En ook dat gaan wij zo doen. Agenda punt 13. Afschrift van de brief van de 3 fractievoorzitters van Sint Eustatius. En dit is reeds behandeld in het gelijknamige commissiedebat. Kom ik bij de overige punten. Allereerst de stafnotitie, voorstel, invulling, rapporteerschap, verantwoordingsstukken. Dit is ter bespreking en daarvoor verwijs ik u eventjes naar de bijgaande stafnotitie. En dan kijk ik of er leden zijn die daar nog vragen of opmerkingen bij hebben. Ja, we zitten natuurlijk met 2 van de Jorien 3 en ik zouden niet aanwezige durven leden. natuurlijk, hè? Nee, dus mevrouw de Vries. Het enige wat ik wil doen is echt een uitdrukkelijk compliment overbrengen voor de support en de voorbereidingen die hiervoor zijn getroffen. Ja. Dat vind ik wel belangrijk om aan te melden. Sluit ik me van harte bij aan. Ja. Nou, ik sluit me namens de RC er ook van harte bij aan. Ik zie een duim heel goed. En heel veel dank alvast aan de rapporteurs. Maar goed, die dank zullen we pas uitspreken als het werk voltooid is uiteraard. Dus dit is een soort preventieve dank. Hetgeen mij brengt bij agenda punt 15. Dat is ter informatie, de lijst van de brieven van de regering. En agenda punt 16. Het verzoek van de Island Council of Seba voor een gesprek tijdens hun werkbezoek aan Nederland. Ik zie kennismakingsgesprek plannen indien mogelijk. Maar Saba heeft een dusdanig hoge vaccinatiegraad dat zij volledig gevaccineerd naar Nederland zullen komen. Dus vraag ze even of de leden akkoord zijn met een fysiek gesprek, wat ook binnen de kaders van de Kamerregels nu weer mogelijk is. Zou u daarmee in kunnen stemmen? Ja, ik zie dat dat het geval is. Dan gaan we dat gesprek met de Eilandsraad doen. Het is overigens... Voorzitter, even... Heer Steder? Ja, nog even een praktische vraag. We hebben 18 fracties en een aantal eilandsraadsleden. Ik vroeg me af of we daar al vooruit kijken of we dat gewoon facilitair kunnen fixen. En zo nee, daar tijdig alternatieven voor kunnen zoeken. Ja, dat is het geval. Dat kunnen we. Ja. Het is overigens, en dat merkt u nu ook, het was voor corona gebruikelijk dat de eilandraden van in ieder geval Saba en Bonaire en in het verleden ook Sint-Eustatius, dat die in de zomer vaak een bezoek aan Den Haag brachten. Dat er dan een gesprek met de commissie ook plaatsvond. Hetzelfde geldt dus voor de kennismaking met de Eilandsraad en het bestuurscollege van Bonaire. Die eveneens een fysiek bezoek aan Nederland brengen. En het voorstel zou zijn om het gesprek met hen te plannen op donderdag 17 juni van 5 tot 6:15. En dat is dan volgordelijk, waarbij we dan de Eilandraad en het bestuurscollege apart spreken uiteraard. Duaal als wij daar zijn. Kunt u daarmee instemmen? Ja, mevrouw de Vries zegt iets, maar dat is niet naar ons geloof ik. Nee, dus dat is... nee. Ja, multitasken, sommige mensen kunnen dat. Mevrouw de Vries is er één van. We hebben zo dadelijk nog een debat, dus ja, nee, exact. sluit kort op elkaar aan. Uitstekend, dan gaan we dat zo doen. En dan brengt dat mij bij de planning der werkzaamheden. U heeft het overzicht daarvan, maar gezien het feit dat er geen punten voor de regeling zijn aangemeld, kan ik me voorstellen dat de planning der werkzaamheden niet tot opmerkingen of vragen leidt. Ik kijk nog even naar de leden, dat is het geval. En dan sluit ik de openbare vergadering en dan hebben wij zo nog een kort besloten deel van deze vergadering.